Oranjewoud, vlakbij Heerenveen. Daar maar we wezen. Zo, hier is mooi uitzicht. Zo, daar laat Heerenveen. En als het heel goed zocht, dan je daar in de verte de Tour van Ljouwert. Ja. Nou, daar ergens Drachten. En dan moet daar Wolvergeer wezen. Zo'n uitzichttoer dat we nu op staan, dat heet mij mooi Frans wordt een belvedere. Bel, dat betekent mooi. En vedere betekent chen of uitzicht. Mooi uitzicht. Belvedere. Nu zijn er volle meer hege gebouwen in Friesland. Maar vroeger, nog net in zo heel lang lien, dan wien de kerketoren op het dorpen en de steden vaak het heegst. Maar ja, daar mocht lang net altijd op. En daarom wie zo'n belvedere een mooie, spannende klim om de omjouwingen van boppen te bezien. Er kwamen heel vaak squalreisjes hierin. En ook nog wel. Van dit hegepunt in Oranjewoud gaan we naar een leegplak in Friesland. De Grutte Wergeestermar bij Wergeer. Maar het is toch geen mar? Het is laan. Leeg is het wel. Zo'n belvedere, die liep het al aardig heeg. Maar dat is vanzelfs 4 uur het heegste punt van Friesland. Als het er bovenop stiest en het is helder waar, dan kan je de hele provincie zien. Heeg is hij, maar is nou ik het heegste punt van Nederland? Als dat niet trek in je worst, dan moet altijd meten naar het NAP, het Nieuw Amsterdamse Pijl. Hoe kun je nou weten hoe heeg een gebouw is, of een stuk laan, of hoe heeg het wetter in de sleet stiert? Nou, daar is een heel skoflien wat op betocht. In 1683 is een jaar lang in Amsterdam meten hoe heeg het wetter stier. Het wetter dat weer toen nog de zee daar, want de Oosludik die weer er nog net. Nou, de ene dag stond het wetter zo heeg, maar de andere dag weer er wat meer. En dan weer het bliks tot hier. Nou, dat verschilde nog wel eens per dag. En na een jaar hebben ze het gemiddelde meten van al die wetterhichtes. En dat krasten ze in een peel en dat hebben ze opschreven. En het gemiddelde van al die wetterhichtes, dat namen ze door het Amsterdamse Pijl. Na een skofje hebben ze nog wat preciezer meten. En toen nemen ze het Nieuw Amsterdamse Pijl, het NAP. Sjoch maar eens om die hinnen. In Sletten en bij Bregen sjochst vaak zulke bordjes staan. Daar kun je dan zien hoe heeg of hoe leeg het wetter stiert. We staan hier in de buurt van Wergeer. En dit waar ik nou op sta, dat was vroeger een mar. Daar is een dik omheen de lijn, zo het wetter eruit pompt en toen kwam het land droeg te lezen. Nijlaan voor de boeren. Dus eens steen ik hier op de boeiem van een mar. De Grutte Wergeestermar. Tja, hier is die Grutte Wergeestermar. En als het goed is, dan just hier cijfertjes staan. Hier, 2.1. Nou, dat wil zeggen
dat het land hier 2 meter en 10 centimeter leger is dan de zee. 2 meter en 10 centimeter onder NAP. Dus als de dieken om Friesland heen het opbrekken zoen, dan zoek ik nog zwemmen matten. Als vannacht de dieken brekken, komt de zee mij al zien wetten. Hoe het lege grijde land, wetter, hield dit meer. List in snorkel, vest maar kleer. Alle meesten matten zwemmen, spreiden sluit het hele hier. Der haast juffrouw in haar badpak, mij de douche met zoer het hier. Dokter doet mij beter pokken, dooddoek zien in beter bed. Sjoch de politie, zien pistooltje, sjoch uw dwarpke, sjoch uw stad. Als vannacht de dieken brekken, komt de zee mij al zien wetter. Hoe het lege grijde land, wetter, hield dit meer. Zet in wetter, fiets maar kleer. Alle meisken matten varen, peddel je op bij je zeil. Der haast peppe in een badkuip, stok en oude dweil. En boer Jan wil net meer melken, jouwt nog zwemles ohne guide. Onke Kees wil net meer keertsen, maar zil serve ohne kite. Als vannacht de dieken brekken, komt het op een kop verkeerd. Lokkig ben ze hegen stevig, sliep maar restens. Dobber je maar op in dreef. Nou liep het dus lang wel zo plat als een tafelbed, maar dat is net zo. Op grondplakken in het groen volle leger dan op oren. De groen dat deze toer opgebouwd is, die is 1 meter en 45 centimeter heeg, boven de zeespiegel. Dat betekent dat het topje van die toer 114 plus 1 meter 44 heeg is. Dus dat is dan 115 en een hele meter. Maar als diezelfde toer nou hier bouwt hier, dan leidt het topje heger. En als er in Limburg op het heegste punt werd het 322 en een hele meter boven de zeespiegel is. Als die toer daar stond, dan wier die dus 114 plus 322 en een heel, dat is 436 en een hele meter heeg. Wat een getal. Nog even Sjen. Daar links stiet dus Belvedere, 30 meter heeg. En die grutte Achmea-toer stiet op groen, die al 1 meter en 45 centimeter heeg is. Miet het aas maar eens nij. Dit is de heegste Tjerkentoer van Nederland. Hij is 112 meter, dus van de voet 112 meter omheeg. Maar de groen die erop stiet, die leidt al 5 meter en 42 centimeter boven de zeespiegel. Dus eens is er 100 meter en 42 centimeter boven NAP. IJs is de Dom in Utrecht leger als de Achmea-toer in Ljouwert. Maar omdat er op een heuveltje stiet, is er toch wat heger. Oké, omheen.
Deze toer is al heel oud. Hij is bouwd met die tjerken daar. En in trekje 82 wie in zijn kleer. Zo, aan die bogen daar, het is weer zo'n conversie. Die tjerken en deze toer die ben bouwd op een plek dat je er een Romeinse tjerken stiert. En die tjerken die hadden we bij een vesting die de Romeinen hier stichten hadden. En daar heb ik nog stikken van rond van. En die ken ik nog zien. Hierbij kan het goed zien dat het hier volle drokker is als bij ons. Alles is dichter op elkaar. Er staan meer huizen, steden met grutter, gebouwen met volle heger, de dieken zijn breder en grutter en drokker en er rijden meer treinen. Dat is oors als bij ons op het dorp. Hier in het westen van Nederland liggen de grootste steden. Grote industrie- en havengebieden in Rotterdam en Amsterdam, Vleenvelden, Schiphol, hele grote hege kantoren. Er werk je en wij hier volle meer mensen als bij us. Het is de Ronestad van ons land, zo nemen ze dat. Zo volle mensen betekent ik meer verkeer, meer files. Je zit elke dag wel op radio. En er is lang zo volle grienet als bij ons in Friesland. Nog één stik. En dat nemen ze dan ik het griene het. En ze willen graag dat dat grien bloedt. Maar als dat ik slag het... Ik ben hier al aardig heeg, maar dan wil ik wel eens op het heegste punt van uw land zijn. Maar eerst nog even naar die oude Romeinse vesting die je west had. Die mat je in de tuin van de muziekskwallen wezen. Dat is juist een stuk van die Romeinse moorden die ze hier opgroeven hebben. Die moorden die leidt 5 meter onder de vlier dat wij nu op staan. En die vlier, 5 meter lager dan deze, die is gelijk aan het NAP. Precies hetzelfde als de zeespiegel. In 2000 winnen de Romeinen een machtig volk en ze wennen in een heel groot pad van Europa. Ze winnen niet de baas in het zuiden van Uisland, ont de rivier de Rijnta. Dat vonden ze vier genoeg. Op dit kaartje kan je zien waar de Romeinen wennen. Haast net verder als de grote rivier. In Friesland kwamen ze alleen nog maar om te handelen. Kijk je begelijks. Kerst direct zien dat Nederlander in die tijd heel oors uitzeg. Om die Romeinse gebieden te beschermen tegen aanvallen van volken van boven de Rijn, de Friezen begelijks, bouwden ze langs de Rijn steden en vestingen. Deze moorden, dat is een stuk van zo'n Romeinse vesting. Trajectum heet deze. Trajectum dat betekent het plak dat de rivier oerstutsen werk in. En later is op ditzelfde plak, alleen nog dan 5 meter hoger, de stad Utrecht bouwd. Utrecht, sinds we in het Fries. Die Romeinen waren al heel modern bij hun gebouwen. En bij zo'n Sietrivierke werken een botenbouwer om zijn schip. Pottenbakkers wien er, die het kruken maken.
En de Romeinen hielden haar eigen tempels en goden, dat zo'n offeren. Vimus de precamur, ut hodie nostra periculos tuaris, nobisque fortunam animas secundum. En voor het publiek vochten de gladiatoren. Er wienen badhuisnies aan het dorp of stad, met warm wetter. Zo nou en dan vinden ze in de groen nog dingen van die Romeinen waarom. Zoals deze diep bij Nijmegen, dat 2000 jaar lang de Romeinse keerpuur en leger vooruit zijn. Helemaal naar het zuiden van ons land, naar Vaals, naar de Vaalserberg. Hier staan we op het hoogste punt van ons land, vlakbij Vaals op het drielandenpunt. Deze groen die leidt 322,5 meter boven de zeespiegel, boven NAP. En bij deze peel komen 3 landen bij elkaar. Nu sta ik nog in Nederland, maar nu ging ik even naar het buitenland. Want nu ben ik in Duitsland en hier is België. Nou zei ik dat dit het hoogste punt van ons land was, maar wat toch Stefan? Ik een Belvedere, maar hier is een lift. Het hoogste punt van Nederland. Nou, eigenlijk deed dat topke zelfs. Us Belvedere, die is zo'n 30 meter. De Dom in Utrecht, die wie zo'n 100 centimeter boven de NAP. En deze is dan nog eens 3 keer zo hoog. Dus die zit op zo'n 322 meter boven de zeespiegel. En we reizen hier weer om. 300 meter naar onderen ta. Naar ons Belvedere in Oranjewoud. En daar beginnen we de oorkeer weer.